Hallo. In deze video oefenen we een gesprek in het Nederlands. Je hoort vragen en antwoorden en spreekt alles na. Zo leer je direct antwoorden zonder te vertalen. Je hoort elke zin 2 keer. Luister goed en herhaal elke zin hardop. Ben je klaar? Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe gaat het met je? Hoe gaat het met je? Met mij gaat het goed, dank je. Met mij gaat het goed, dank je. Waar kom je vandaan? Waar kom je vandaan? Ik kom uit Spanje. Ik kom uit Spanje. En waar woon je? En waar woon je? Ik woon in Amsterdam. Ik woon in Amsterdam. Hoe lang woon je al hier? Hoe lang woon je al hier? Ik woon hier sinds een jaar. Ik woon hier sinds een jaar. Wat doe je voor werk? Wat doe je voor werk? Ik werk als leraar. Ik werk als leraar. Wat doe je precies op kantoor? Wat doe je precies op kantoor? Ik bel met klanten. Ik bel met klanten. Werk je ook op de computer? Werk je ook op de computer? Ja, ik schrijf veel e-mails. Ja, ik schrijf veel e-mails. Wanneer heb je pauze? Wanneer heb je pauze? Ik eet met mijn collega's. Ik eet met mijn collega's. Wanneer ben je klaar met werk? Wanneer ben je klaar met werk? Ik ben om 6 uur klaar met werk. Ik ben om 6 uur klaar met werk. Wat doe je na het werk? Wat doe je na het werk? Ik sport vaak. Ik sport vaak. Ga je naar de sportschool? Ga je naar de sportschool? Soms wandel ik ook in het park. Soms wandel ik ook in het park. Wat doe je in het weekend? Wat doe je in het weekend? Op zaterdag ontmoet ik mijn vrienden. Op zaterdag ontmoet ik mijn vrienden. En wat doe je op zondag? En wat doe je op zondag? Op zondag bezoek ik mijn familie. Op zondag bezoek ik mijn familie. Doen jullie iets samen? Doen jullie iets samen? Ja, we eten samen tussen de middag.
Ja, we eten samen tussen de middag. Wie kookt het eten? Wie kookt het eten? Mijn moeder kookt het eten. Mijn moeder kookt het eten. Help je je moeder? Help je je moeder? Ja, ik help in de keuken. Ja, ik help in de keuken. Smaakt het eten goed? Smaakt het eten goed? Ja, het smaakt erg goed. Ja, het smaakt erg goed. Bezoek je je familie ook in het weekend? Bezoek je je familie ook in het weekend? Ja, ik bezoek vaak mijn ouders. Ja, ik bezoek vaak mijn ouders. Mijn ouders wonen in een andere stad. Mijn ouders wonen in een andere stad. Is de stad ver van hier? Is de stad ver van hier? Nee, het is maar een uur met de trein. Nee, het is maar een uur met de trein. Reis je graag met de trein? Reis je graag met de trein? Ja, ik reis graag met de trein. Ja, ik reis graag met de trein. In de trein lees ik vaak een boek. In de trein lees ik vaak een boek. Luister je ook muziek in de trein? Luister je ook muziek in de trein? Ja, ik luister muziek met een koptelefoon. Ja, ik luister muziek met een koptelefoon. Hoe lang blijf je bij je ouders? Hoe lang blijf je bij je ouders? Ik blijf het hele weekend. Ik blijf het hele weekend. Slaap je bij hen? Slaap je bij hen? Ja, ik heb daar een eigen kamer. Ja, ik heb daar een eigen kamer. Ontbijten jullie samen? Ontbijten jullie samen? Ja, we ontbijten elke ochtend samen. Ja, we ontbijten elke ochtend samen. Wat doe je op zondagavond? Wat doe je op zondagavond? Op zondagavond ben ik thuis. Op zondagavond ben ik thuis. Ik bereid me voor op de nieuwe week. Ik bereid me voor op de nieuwe week. Plan je je week op zondag? Plan je je week op zondag? Ja, ik kijk in mijn agenda. Ja, ik kijk in mijn agenda. Heb je veel afspraken? Heb je veel afspraken? Soms heb ik veel afspraken. Soms heb ik veel afspraken.
Maar ik neem ook pauzes. Maar ik neem ook pauzes. Sta je op maandag vroeg op? Sta je op maandag vroeg op? Ja, ik sta heel vroeg op. Ja, ik sta heel vroeg op. Ben je op maandag gemotiveerd? Ben je op maandag gemotiveerd? Ja, maandag is een nieuwe start. Ja, maandag is een nieuwe start. Hoe laat gaat je wekker op maandag? Hoe laat gaat je wekker op maandag? Mijn wekker gaat om 6 uur. Mijn wekker gaat om 6 uur. Ik sta meteen op. Ik sta meteen op. Douche je 's ochtends? Douche je 's ochtends? Ja, dan ontbijt ik. Ja, dan ontbijt ik. Drink je 's ochtends koffie? Drink je 's ochtends koffie? Ja, ik drink een kopje koffie. Ja, ik drink een kopje koffie. Wanneer begin je met je werk? Wanneer begin je met je werk? Ik begin om 8 uur. Ik begin om 8 uur. Ga je met de bus naar je werk? Ga je met de bus naar je werk? Ja, ik ga met de bus. Ja, ik ga met de bus. Hoe lang duurt de reis? Hoe lang duurt de reis? De reis duurt 20 minuten. De reis duurt 20 minuten. Heb je plannen voor dit jaar? Heb je plannen voor dit jaar? Ja, ik wil een nieuwe baan vinden. Ja, ik wil een nieuwe baan vinden. Wat is je droombaan? Wat is je droombaan? Ik wil in design werken. Ik wil in design werken. Leer je iets nieuws daarvoor? Leer je iets nieuws daarvoor? Ja, ik doe een online cursus. Ja, ik doe een online cursus. En wat is jouw doel? En wat is jouw doel? Ik wil meer verantwoordelijkheid op mijn werk. Ik wil meer verantwoordelijkheid op mijn werk. Ik wil een groot project leiden. Ik wil een groot project leiden. Wil je ook in het buitenland werken? Wil je ook in het buitenland werken? Ja, ik wil een jaar in het buitenland werken. Ja, ik wil een jaar in het buitenland werken. Leer je daarvoor een nieuwe taal?
Leer je daarvoor een nieuwe taal? Ja, ik verbeter mijn Engels. Ja, ik verbeter mijn Engels. Denk je dat je je doel haalt? Denk je dat je je doel haalt? Ja, ik werk er elke dag voor. Ja, ik werk er elke dag voor. Is familie belangrijk voor je? Is familie belangrijk voor je? Ja, mijn familie is heel belangrijk voor mij. Ja, mijn familie is heel belangrijk voor mij. Heb je broers of zussen? Heb je broers of zussen? Ja, ik heb een zus. Ja, ik heb een zus. Zien jullie elkaar vaak? Zien jullie elkaar vaak? Ja, we bezoeken elkaar vaak. Ja, we bezoeken elkaar vaak. Wonen je ouders in de buurt? Wonen je ouders in de buurt? Nee, ze wonen in een andere stad. Nee, ze wonen in een andere stad. Bel je vaak met hen? Bel je vaak met hen? Ja, ik bel ze elke week. Ja, ik bel ze elke week. Wanneer zie je je ouders? Wanneer zie je je ouders? Ik zie ze 1 keer per maand. Ik zie ze 1 keer per maand. Vieren jullie samen verjaardagen? Vieren jullie samen verjaardagen? Ja, we vieren alle verjaardagen samen. Ja, we vieren alle verjaardagen samen. Heb je kinderen? Heb je kinderen? Nee, ik heb geen kinderen. Nee, ik heb geen kinderen. Wil je later kinderen hebben? Wil je later kinderen hebben? Ja, misschien over een paar jaar. Ja, misschien over een paar jaar. Heel goed gedaan. Je hebt vandaag een echt gesprek in het Nederlands gevoerd. Je stelde vragen en gaf antwoorden. Zo leer je vrij spreken. Oefen zulke gesprekken vaak, ook al is het maar een paar minuten. Spreken is belangrijker dan perfectie. Vond je de video leuk? Geef dan een like en reactie. Schrijf met wie jij graag Nederlands wilt spreken. Abonneer je op het kanaal en oefen verder met mij. Blijf moedig en praat door. Tot de volgende video.